Oh, dit is de bom. We hebben de bom, we hebben de bom. We kunnen weer weg. Het was hartstikke donker in het magazijn. Alle lampen zijn stuk. Nou ja, we moeten allemaal wat voor over hebben. Hebben. We gaan kijken naar een nieuwe aflevering van onze paarse held in zijn schaatspak. De aflevering van vandaag heet... Ja, ik zeg het niet hoor, het is namelijk nogal een vies woord. Ik zeg het wel. De aflevering heet 100% scheidhand. Dat ben ik. Hey, die Beuno. Hi, girly. Wie heb je erbij hier? Stel me eens voor, girly. Beuno. Dit is mijn seksvriendje. 100% scheidhand, heet hij. Aangenaam hoor, maar girly, is hij niet een beetje te kaal voor jou? Te kaal? Te kalibali? Kom er nou toch? Die gaat er toch niet om hoe je eruit die uitziet? Hij lijkt me ook een beetje... Nou, Beuno, net of jij zo intelligent bent. Heb jij soms wel eens van de theorie van Hedel gehoord? De theorie van Hedel? Meer haar op zijn zak dan op zijn schedel? Nou, zeg nou toch. Moet je horen wie het zegt, zeg. Het gaat toch om je innen die innen lijkt, Beuno? Hans is toevallig heel mooi van binnen. Oh, nou, sorry hoor, maar dat weet ik natuurlijk niet. Of die mooi van binnen is. En waarom zegt hij dan niets? Kan hij niet praten soms? Hansje, zeg jij eens iets liefs tegen die Beuno? Nou, girly, nou weet ik nog steeds niet hoe mooi je vriend van binnen is. Oké, als je het zo wilt, Beuno. Hansje, laat Beuno eens zien hoe mooi je van binnen bent. Zien hoe mooi die van binnen is. Nou zeg, moet hij dat dan hier buiten doen, vlak voor mijn zaak? Houd je bek, flippo!